kun je even €100 overmaken AJB. Mijn stufie is NL op. Ik ben TM 6 juni op vakantie, maar mijn hostel kost ongeveer 50 ppd. Ik kom volgende week maar weer terug naar NL en dan betaal ik je ZSM terug. Hallo allemaal, Dutchies to be. Een gelukkig nieuwjaar en de beste wensen voor 2021. Ik hoop dat jullie ondanks de maatregelen toch een leuk oud en nieuw hebben gehad. En heel veel oliebollen hebben gegeten. Nou, je hebt ze vast wel vaak voorbij zien komen. De afkortingen. Abbreviations in English. En misschien heb je je ook vaak afgevraagd, wat is dit? Is het een woord of is het een afkorting? En waarvoor is het dan een afkorting? In deze video ga ik jullie 40 heel belangrijke afkortingen leren. Maar we hebben er heel veel meer. Zoals denk ik in heel veel talen. En ik heb eerst een selectie gemaakt van een heel lange lijst. En dat zijn 150 afkortingen. En van die 150 afkortingen heb ik weer een selectie gemaakt van 40. Dus in deze video 40 belangrijke. En op mijn Patreon pagina nog een extra lijst met 150. Inclusief deze, dus 150 in totaal. Dus als je na het kijken van deze video nog meer afkortingen wilt leren, ga dan naar mijn Patreon pagina. Ik wil beginnen met ABN. En de meeste van jullie die in Nederland wonen, denken dan meteen aan de bank. ABN AMRO. Waar staat ABN voor? Algemene Nederlandse Bank? Ik heb geen idee. Ik heb die niet opgezocht. Maar wat ik bedoel met ABN is Algemeen Beschaafd Nederlands. Dus de proper Dutch. En natuurlijk spreek ik Algemeen Beschaafd Nederlands. Daar zijn discussies over. Maar we mogen het tegenwoordig ook niet meer zo noemen. Het heet nu AN. Algemeen Nederlands of Standaard Nederlands. Want met ABN of Algemeen Nederlands of Standaard Nederlands bedoelen wij het Nederlands wat de norm is qua neutrale uitspraak en qua spelling. En ik vond het leuk om hiermee te beginnen met ABN. Want jullie leren ABN. AN. Algemeen Nederlands. De tweede is AUB. Dit staat voor alstublieft. En in het Engels kun je zeggen please. En dit is een hele formele en beleefde vorm, want we zeggen u. En zoals je weet hebben wij ook het woordje je. Dit is iets informeler. In de spreektaal zeggen wij dus ook vaak alsjeblieft. Niet alstublieft, maar alsjeblieft. Dus je kan ook AJB schrijven. Dit is geen officiële afkorting, maar je kan het wel gebruiken bijvoorbeeld in een WhatsAppje. AJB. Alsjeblieft. Een ander heel chic woord voor AUB is SVP. En dit betekent hetzelfde als AUB, maar het is een afkorting van s'il vous plaît. Het Franse woord s'il vous plaît. Heel chic. Very sophisticated. Dan de airco. Wij noemen een airconditioner een airco. En wij vertalen dit heel vaak letterlijk naar het Engels. Dus als we op vakantie gaan, vragen we bijvoorbeeld bij de receptie: Do you have an airco? Dan bijf. Dat is een afkorting voor bijvoorbeeld. Dus dat betekent for example. En bijvoorbeeld is dus for example. Maar het woord voorbeeld is example. En dan blz of pag. Een blz is een bladzijde en dat is hetzelfde als een pag.
een pagina. Dus allebei betekent a page. Een blz en een pag. En dan BTW. BTW zie je vaak staan op een factuur, op een invoice. En het is een afkorting van bruto toegevoegde waarde. En in het Engels is dit de VAT. Value Added Tax. Dus dat is BTW. En by the way, trouwens, wij zeggen ook vaak by the way, net als in het Engels. En dit korten wij ook af naar BTW in een WhatsAppje bijvoorbeeld. Maar het Nederlandse woord voor by the way is trouwens. Als we dan toch praten over BTW, dan kun je soms een factuur hebben inclusief of exclusief BTW. En wij zeggen dan ex-BTW of in-BTW. Excl BTW, incl BTW. Including en excluding. Dan je CV, je curriculum vitae. Dit is een Latijns woord. En het betekent je resume als je gaat solliciteren. Maar CV is ook een afkorting voor centrale verwarming. Dus jouw central heating system. Dat is ook een CV. Dan de EHBO. De eerste hulp bij ongelukken. Dit is de first aid in het Engels. En dan hebben we ook de SEH. De spoedeisende hulp. En dit is bij het ziekenhuis en dat kun je vertalen naar de emergency room. De ER. Dan ETS en ENS. Dus ETC is et cetera. En ENS is van enzovoort. Letterlijk eigenlijk and so forth. Dan IDD. En IDD is inderdaad. Indeed of exactly. IDD. Inderdaad. Nu een afkorting die absoluut niet officieel is, maar die wij wel vaak gebruiken in chattaal. En ook in spreektaal. Effe. FF. Effe. En dit is een afkorting van even. Dus for a short while. Ik ga even boodschappen doen. Ik ga even boodschappen doen. Dit kun je dus ook schrijven in een WhatsAppje of zo. Soms krijg je een heel mooie brief of e-mail en dan staat er aan de onderkant MVG. MVG. Wat is dit? Met vriendelijke groet. So kind regards. MVG. Met vriendelijke groet. Dan 4 afkortingen die ook verwarrend kunnen zijn. Namelijk NED en L met hoofdletters. N is een hoofdletter, L kleine letter. En L. Oké, dus NED, NL, NL, NL. Oké, en wat is wat? Nou, NED betekent Nederlands, Dutch. NL met hoofdletters betekent Nederland, the Netherlands. En L, deze is ook Nederlands, Dutch. En de laatste met kleine letters en L is namelijk, namely. Dus niks met Nederland. En dan dit woord. Dit is niet oké. Nee, dit is OK. Dit betekent operatiekamer. In het Engels de OR, de operation room. Maar je kan in het Nederlands ook schrijven OK als oké. En dan ONG. Niet OMG, oh my god. Oh my. Ja. Nee, ONG. En dit betekent ongeveer. So approximately. More or less. ONG. En dan gaan we nu even lekker een vakantie boeken. En we zoeken een huisje. En dan staat er PPPD. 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 300 euro. PPPD. Dat betekent per persoon per dag. Oké, nu een belangrijke voor de studenten onder jullie. En dat is SOG. En SOG betekent studie ontwijkend gedrag. Dus study avoidant behavior. You're avoiding to study. Je ontwijkt te studeren. Dus dit is een afkorting. En
ook een werkwoord geworden. Ik ben aan het zoggen. I'm avoiding my studies or I'm avoiding studying. De zoggen is een heel leuk werkwoord en ook een leuke afkorting. En een andere afkorting die te maken heeft met studeren is STUFI. En dit staat voor studiefinanciering. Dus study grants. En als je veel zocht en je doet te lang over jouw studie, dan krijg je later geen STUFI meer, want die is dan op. Dus niet veel zoeken, jongens. Dan nu TM. En dat staat voor tot en met. En je kan soms zeggen tot. Dus bijvoorbeeld, je kan je inschrijven voor de cursus tot 16 juni. En dat betekent dat de laatste dag, dus de deadline, op 15 juni is. Maar als je zegt TM, tot en met, je kan je inschrijven tot en met 16 juni, dan is de deadline op 16 juni. En dan hebben we THT. En dat zie je vaak op etenswaren. THT 16 juni. Dus tenminste houdbaar tot 16 juni. Best before the 16th of June. Dan een afkorting die ook twee betekenissen kan hebben. WW met kleine letters en WW met grote letters. Nou, WW met kleine letters is iets wat ik vaak schrijf, want het staat voor werkwoord, verb. Werkwoord. En de WW met grote letters staat voor werkeloosheidswet. De Unemployment Act. Dus WW is een uitkering als je je baan verliest. Een tijdelijke uitkering. Dan ZOZ. En dat staat voor zie ommezijde. Dus je hebt een papier en er staat ZOZ. Dus je moet het omdraaien. ZOZ, zie ommezijde. Dan ZSM, zo spoedig mogelijk. Of zo snel mogelijk. ASAP in het Engels. As soon as possible. En de laatste, ZZP'er. Dat ben ik. Ik ben een ZZP'er. Een zelfstandige zonder werknemers. Ik wou zeggen een zelfstandige zonder werk. Nee, een zelfstandige zonder werknemers. So I'm self-employed without a staff. Een ZZP'er. En dan nog 7, die je vaak ook ziet. Ma devo do frza zo. Of ma devo do vrij zat zo. En wat zijn dit? Maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag. Dat waren weer heel veel afkortingen. En welke vond je nou echt super handig? Of van welke dacht je eerst? Oh, ik dacht dat het echt iets heel anders betekende. Dus zet dat in de reacties. En als je ook de hele lijst wilt zien, nou ja, mijn selectie van 150 afkortingen. Als je die ook wilt zien, ga dan naar mijn Patreon pagina. En als je een Patreon bent, dan kun je die daar downloaden. Oké, dit was het dan. Ik wens jullie allemaal natuurlijk weer een fantastische dag. Ik zie jullie snel in de volgende video. Doei!